Rechercheurs dienen hier het onderzoek in de wenning van de vertochten onder Curaçao stritten. Het fletsje waard voor een grutpad leeg helle. In de wenning troffen de politiemensen 60 henneplonten aan. Die waren voortendagelijks vernietigd. Of drugs wat mij de stekpartij te meidje ha, kan de politie op dit stuit nog net sissen. De boordvrouw van de vertochte is botskrokken. Maar is een schat van een man. We hadden helemaal geen last van hem, dus ik snap er ook niks van. Nou is er een hennepkwekerij met 60 planten aangetroffen. Schrikt u daarvan? Ja, daar schrik ik zeker van. Want zo ken ik hem niet. Nee. Juist een beetje om jou verfjouwen waard het slachtoffer op Stitter Del stutsen. Politie en ambulance hebben vochten voor het lippen van de zwier vermoede man die het letter verstoor. Even later waard de vertocht in zijn auto oppakt, verderop in de wijk Huzum. Hij zal vreed verlaten worden onder de commissaris. De buurt is van slag. Ja, dat is natuurlijk heel triest. En is iedereen terugskokt. Ik stond zelf hier op het balkon naar die heli te zien. Dat is wel wat, ja. En wat denk je dan op dat moment? Ja, dat kan net gebeuren. Dat in het weer. Ja, dan is het toch weer. Ja. De louter week had de laatste die het vaker negatief in het Nijswest. 2 weken lang waard een hoen in dezelfde stritten samen mishandelen dat hij afwakker worden moest. Woonbewoners zeggen dat de week er net beter op wordt. Nevens de vastzitter van het weekpanel is Nijland nog hield hij een noffelijke wenweek en zeggen de incidenten niet over het wengenot. Dat is natuurlijk iets heel bijzonder dat het gebeurt en uitzonderlijk. Maar dat het toevallig in dezezelfde week gebeurt, ja, dat is dan toeval. Ja. Dat zei niks over de sfeer in de week? Nee, absoluut niet. Die sfeer is hartstikke goed. Ja, de criminaliteit is overal natuurlijk, maar hier helemaal niet. En dat gebeurt het toevallig. Hier is het al ja, dat is toeval. Wat de aanleiding West had voor de stekpartij kan de politie nog net sissen. Wel is duidelijk dat het incident met de mishandelde hoen er niet mee te krijgen had.